3 punten pakken in Fortuna Sittard. Dat weer belangrijk voor Cambuur. Want we doen hier weer helemaal mee in de strijd om de topposities. Maar de Ljalters hier bepaald haar een dag net in het Jippe Zuiden justerjoen. Want wat de ploeg van trainer Alfons Atsjenlier dat weer 4 onder de maat. Hier is het een kopbal van Tim Bakens notabene die het Prins Rijkommar in geweldige positie brengt voor keeper Telgenkamp. De spits treuzelt, de keeper wacht het lang genoeg en het beeld wonderbaarlijk genoeg 0-0. Zucht ik trainer Willy Boesen van Fortuna Sittard. Hier de lange bal van Bakens op Melvin de Leeuw. Het punterke is krek net genoeg om Ferhat Kaaien te verontresten. Het wieren een peer mogelijkheden voor beide ploegen waarvan de gruste dus van Rekkenkamp van Fortuna Sittard. Dit is Zeewiek die het maar eens eens kop probeert. Lestig stuitje, maar Telgenkamp kan hem uit de goal boksen. Op een ei, Fortuna Sittard in de onval. Opnieuw via Zeewiek. Zeewiek brengt hem voor, krijgt de bal bij Kaluta en die heeft een geweldige kopbal, maar op een ei vindt hij de keeper van Cambuur op zijn paad. En zo wieren de beste mogelijkheden in de eerste helft wel degelijk voor Fortuna Sittard. Bedenkelijke gezichten aan de kant van Cambuur, maar de vrije trap hier. Komt op de holle van Bakens, die krijgt hem krek net lekker bij Michiel Hemmen. En zo komt Cambuur maar net echt in kansrijke positie. En dan viel hij hem aankomen, dan komt er aan de andere kant wel een doelpunt. Hier wat een rare inzet die het bij Tafal bij voren te lanen komt. Op een ronde van Boetenspul, maar dat mij al hier terug. En hij zet Fortuna Sittard in de 63e minuut op een 1-0 vastsprong. Matig verdedigd van Cambuur en het intikkerke van voren is makkelijk verzeld. Cambuur blameerde hem juist er echt in Sittard. Hier nog wel een mogelijkheid voor Rozen, maar zijn 100ste goal komt er net aan. Cambuur verliest maar 1-0 bij Fortuna Sittard en baalt. Dit is niet de eerste keer dat we iets met elkaar iets laten liggen. Dit is de zoveelste keer. En dadelijk kan je 4,5 uur in die klotenbus kun je terug. En dan moet je maar weer opladen naar de volgende wedstrijden. Maar dit mag ons dus niet meer gebeuren. Dit kan niet. Maar dat roep ik de vorige keer dat ook al. Dit kunnen we niet over ons heen laten gaan met elkaar niet.